Xavier is mij wel duidelijk. Maar hoe was toch in vredesnaam bij die doorkomen? Eenvoudig. Wij gaan hier dan. Dan mag je al in een bootje en dan trok deze door. Lijkt mij net te dreigen. Maar hoe was toch die door dan hier krijgen dan? Via het net dat er een dwarsbalken voor zit. En als die bewaarders te let bent of er net bij kunnen, is er was een raad in de vallen. Je moet erop rekenen dat het slacht. En dan verder. Je ben je dan op het binnenplak, maar dan mag je wel naar die cel. Hoe was dat dan komen? Oh, ik mijn duplicaat van een kaai. Zo, dan moest hij goed bedenken waar is een slag voor. En hij zal net er niet meer van de directie naar de administratie in de baas, want het gebouw is dan leeg. En boppen dat ze verwacht dus net. En hoeveel bewaarders komen we daar aan zien, denkst? Volgende nacht, stikkers 10. En even stoppen ze zal je grif de hand omheen want we ben net de helden van deze vrouw. Dat zal grif zijn wijzen, maar dat stuit ik me correct in mijn oor zo denkt en die is echt nog eens verkeerd. Ach man, dat speelt dat we toch midden in de nacht door rompelen. En er zijn 15 wijzen die het nou een knipperke doet. Doe die haar neer in de gaten en wij voor haar nog stenen. Ja, daar zit wat in. Dit is een alarminstallatie. Verdomme Piet, wat kist al helemaal man. Dat wist toch lekker goed als ik had de risico's genomen had, hè? Geef mij nog maar Emily. En dan hoeft mij niet te vertellen over risico's, maar ik heb wel de verantwoording voor deze operatie, ja? Nou, vertel op. Waar zitten die knappen van de laar? Hier zit hij in abonneerd met de kraaien. Die oren zitten in dit cellencomplex die nog die door. Zeg het even zwaardij. Dan komt er nog die door binnen, dondrie maar de jongens. Wat is dan de afstand tussen die door en de alarmbellen? Meter of 10? Hoe lang denkt je de dwannen bij die door te komen voordat die man op bellen drukt had? Man, als je al wijs bent, had hij die bellen drukt, dus heel je oud wekker. Linker soep, Wim. We zitten op wegje, matten. Tje, dit is het plan. Wat is het redden? Die van de middag bent transport van Veensner. Hoe die jongens, op die wijn zitten. Het zou eerst gewoon transport worden, maar onderwijs had die Albrecht zijn deerschitel in. Er zit echt een oude man tussen. Onschuldig, als een poppen. Het weekend zit er in de gaten. Nou, kijk wat die raad van een Albrecht wil. Dat wij denken dat het verzet brutsen is en dat wij zelfs onjouwen of dat we ophalen. En daarom had hij die mensen deerschitel in de hoop dat ze het verzet in Friesland boegen of brekken zullen. Onschuldige mensen terug die kaloorten op van de deur jagen. En dat binnen de represailles op uw werk, Piet. Wij, als KP, hadden dat op ons gewissen. Was toen het even uitlezen van die families? En zeg je het nou hier? Wie? Ik twijfel niet met die bord, Piet. Begrijp dat? Ik begrijp die frustraties. Maar we moeten terug, Happy. We moeten terug, vooral nou. Dan wist dat inspecteur Drill zijn schofteling oppakt is? Ja. Hij zit nog 15 jaar uit de feestjes. En? Drill zit heel tijd een grote gevaar voor u en de kist al nijgen en dat hij heel goed nice jongen door die beul van de SD. En wat had het troslacht? Hij weet van haast alle belangrijke mensen in de KP wel wat en als hij troslacht, zitten wij hartstikke op zijn wijn. Sst. Als er een boet niet in om, best volgen. Nee. Wist dat zeker, ik vertrouw de bol heel dit minder. Het zal net de eerste keer wezen dat ze me haast op het spoor binnen. Werk je? Ja, ik ben er echt van de nerdgroep. Gaat dicht man, pak die pistool.